Welkom alle to de Fries Plottische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we Mea Korden lieren. Dat eerste leer we de A-Kard. De grondtoon voor de A-Kard is de A-Noot. Om de A-Kard spelen, waar we onze eerste vinger op dat tweede hakknop van de vierde druk, onze tweede vinger op dat tweede hakknop van de derde druk en onze derde vinger op dat tweede hakknop van de tweede druk. We spelen bloos de eerste 5 red. Dan hiet zich dat zoals dit. Je kan dat ook even de A-Kard spelen met je tweede en vierde vingers, zoals dit. Ik doe bij deze weg spelen, dat heeft te doen met welke andere kaarten ik dan gebruiken doe. Wel we de A-Kard top daar spelen. Dat nächste is de I-Kard. De grondtoon voor de I-Kard is de I-Noot. Om de I-Kard spelen, moet we onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vijfde druk, onze derde vinger op de tweede hakknop van de vierde druk en onze eerste vinger op de eerste hakknop van de derde druk. Dan hiet zich dat zoals dit. Wel we dan de I-Kard top daar spelen. Nu hebben we de F-Kard. Dit is een interessante kaart, wils we kunnen dat twee wegen spelen. Wanneer we dat verval spelen, moeten we onze eerste vinger op de eerste, tweede en zesde draad nap tegelijk, en dan onze tweede vinger op de tweede hakknop van de derde druk, onze derde vinger op de derde hakknop van de vijfde druk, en onze vierde vinger op de derde hakknop van de vierde druk. Dat is aber een beetje schwer, zo spelen. Je kan dat wellig even, aber de tweede weg is leichter en wordt ook veel gebruikt. Voor dit moeten we onze eerste vinger op de eerste hakknop van de eerste en tweede draad, onze tweede vinger op de tweede hakknop van de derde druk en onze derde vinger op de derde hakknop van de vierde druk. Dit wordt vielleicht schwander zijn te spelen als andere kaarten, wils we twee draden met een vinger spelen. Wanneer je dat over veel even, wordt dat leichter worden. Wel we de F-Kard top daar spelen. We zijn nu rijdt deze kaarten te even en tussen de kaarten switchen. Dat waren zakeltjes aanvangen en zeker merken dat je vingers recht zetten. Wel we onze ellebogen en handgelenk raufloten en onze hang nat in je lossen houden.
1, 2, 3, 4, 1, 2. Ein, zwei, drei, vier, ein, zwei. Ein, zwei, drei, vier, ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei, vier, ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei, ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei, vier. Sehr Dankeschön für das Tausein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube.
Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr das leicht antworten, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch alle.